Ja, goedemiddag. Het is net begonnen. Hoe verloopt alles tot nu toe? Tot nu toe verloopt alles prima. En zoals het zo gaat, mogen ze het elk jaar organiseren. Maar ze had ik al gehoord om 2:30 al beginnen, maar dat mocht niet. Waar heeft dat mee te maken? Nou, er was een misverstand. Hier op het plein zelf met de horeca en met de andere vereniging uit Moergestel. De vergunning is van 3 tot 5. Dat is hier de Willy Wally Tour muziek mag draaien. En om 5 uur mag Gestel Open Air bij het draaiboompje los tot 9 uur vanavond. Nou, gezien de laatste jaren en de goede contact die we hebben met de organisatoren, de jongens en ook met de ouders, is vorig jaar en de jaren daarvoor prima verlopen. En ik hoop dat het dit jaar ook weer is. En vorig jaar is voor het eerst Gestel Open Air georganiseerd door de jeugd. Want die wouden hier apart van, uit Moergestel. En het is vorig jaar perfect verlopen. En dit jaar hebben ze zelfs weer extra maatregelen getroffen om het in goede banen te leiden. Heb je zelf ook tijd om te gaan carnaval of niet? Ik vind carnaval vieren heel leuk. Alleen wij hebben dit jaar afgesproken met de wijkagent om in ieder geval van het eigen dorp in ieder geval aanwezig te zijn. En ik ben zelf eigenlijk ook altijd een goede carnaval vieren geweest, altijd de kroeg gesloten. Alleen ja, dit jaar is het gewoon hard werken. Met een aantal mensen om het in ons eigen dorp in ieder geval zelf aanwezig te zijn. Wat beter is ook met de contacten die je hebt met de jeugd. En ja, volgend jaar wil ik gewoon weer een dag carnaval vieren. Ja. Het is daar op plein allemaal te doen, maar waarom staan jullie hier? Omdat we daar naar het draaiboompje rijden. En hier heeft iedereen wat eten, moet een goede boom leggen. Maar doen we even het sociaal zijn, zetten we geen muziek aan. En Willy Wally Tour. Dat hebben we niet kunnen bijrijden. Dus dan zullen we straks gewoon maar draaien en dan komt alles goed. Dus jullie kunnen nou eigenlijk, jullie zijn gedwongen om hier te staan omdat je er niet doorheen kunt. Maar bij Gestel Open Air, hebben jullie daar een vast plekje of moeten jullie dan ook ergens achteraf gaan staan? Ja, we hebben wel een vast plek gekregen bij Gestel Open Air. En daar staan naast op een weiland kunnen we gewoon de tractor wegzetten met wagen. Ja, misschien als er een groep wegvalt, zou we mee kunnen draaien, maar er zal er niet in komen denk ik, want iedereen wil mee draaien daar. Wat verwacht je eigenlijk van Gestel Open Air? Hetzelfde als vorig jaar of misschien wel beter? Ik denk dat het 2 keer zo hard gaat en 3 keer zo snel. Dus het wordt 2 keer zo goed. Ja, daar zijn we weer. Het is een heel stuk drukker als vorig jaar. Ja, dat idee heb ik zelf ook. Gestel Open Air 2010. We zijn nu denk ik ruim 1,5 uur bezig. En ik denk dat er zo'n 2000 man is. Maar denk je dat het nog drukker wordt vanavond? Of denk je dat dit wel het toppunt is? Nou, de hoofdhek, Noise Suppressor, die moet daar nog komen. Ik denk dat er nog wel een volk bij komt, maar of het nog past, dat zoals jullie misschien kunnen zien. Het is aardig druk. Als het nou heel gezellig blijft tot 9 uur, dan kunnen jullie niet gewoon even doorgaan, toch? Dan moet je echt om 9 uur stoppen. Nee, inderdaad. 9 uur is uiterlijk, staat in vergunning, kunnen we gewoon niet omheen. Hoe lang hebben jullie nou precies over gedaan om dit zo te krijgen? Vorig jaar was hier de eerste keer, we hebben het meeste geregeld. We zijn weer 3 maanden bezig geweest, veel vergaderd. Dit jaar lagen de meeste plannen lagen er al. Dus in een maandje ongeveer sponsoren geregeld, PR en alles was nu binnen een maand weer klaar. The melody makes you one with your emotions. We speak music. Goedenavond. Goedenavond. Waar kom je vandaan? Ik kom uit heel Waarnbeek. Ah ja, je komt helemaal vanaf hier, heel Waarnbeek hier naartoe. Waarom? Nou, we hebben zelf ook een stampwagen. En we staan daar op parkeerplek. En het is altijd gezellig hier. Maar vorig jaar stonden jullie toch op het terrein zelf met de wagen. Waarom nou niet? Omdat wij dit jaar geen trailer hebben. En daarom mochten we hier niet staan. En met hoeveel man zijn jullie hier nou ongeveer? 50. Precies 50? Ja, ongeveer 40, 50, misschien iets meer. En zijn jullie hier al vanaf het begin? Ja, we waren hier al om 4 uur om een goede parkeerplek te hebben.
Nou, hoe ziet een carnavalsprogramma er eigenlijk voor jou de hele carnaval uit? Nou, op zaterdag dweilen. Op zondag Udo natuurlijk. Op maandag Gersel. En dinsdag Dol Dinsdag. En dan s'avonds naar de kroeg. En dan ga je heel tijd met de groep mee of ook de wels apart? Hé? Dan ga je... Ik zie jou niet meer. Nou, jij regelt het verkeer hier en de veiligheid, denk ik, of niet? Een beetje, ja, het verkeer, het parkeren van de auto's en dergelijke. Ja, dat het allemaal goed de banen geleid. En de auto's een beetje door blijven rijden, hè, dat het soepel blijft verlopen. En verloopt het toch heel soepel, of zijn er al problemen geweest? We hebben helemaal geen problemen gehad tot nu toe. Het loopt perfect. Nou, vorig jaar ben ik hier ook geweest. Ik had al een inschatting hoeveel letters zouden komen. Ja, dus. Maar het is al wat drukker vorig jaar. En het is bijzonder gezellig. En dit doe je vrijwillig, of niet? Dit is een vrijwillige baas, ja. En hoeveel mensen die regelen hier nou het verkeer? Met drieën zijn we. Twee op de weg en ik sta hier op de parkeerplaats. Oké. Wat vind je verder van, van de organisatie? Nou, ik dacht dat het vrij goed voor elkaar hadden. Vorig jaar zijn ze opgestart hier nou wat probleempjes, maar nu hebben ze het perfect voor elkaar. Dus, en het is ook gezellig, dat ziet er. Hè? Het is nog geen 12 uur. Ik geef graag eerst het woord aan prins Theodorus. Nou, ik zou het toch eigenlijk heel graag aan jou eerst willen geven, Mark. Je bent de staatsminister, jongen. Dankjewel, prins Theodorus. Dankjewel, voorzitter van de SMC. Ik heb gezien, ik heb ervaren, ik heb meegemaakt hoe dat je carnaval moet vieren, hoe dat je het kunt vieren. En dat heb ik meegemaakt met jou, prins Theodorus. Met jou, prins Erik. En met jullie allemaal. En zo moet het. Goedenavond. Ik zeg een goedenavond. Goedenavond. Hey. Hij moest er natuurlijk even komen. Prins Mark, mooie woorden. Maar ja, wat moet ik eigenlijk nog meer zeggen? Ik kan namens de deurdraaiers in ieder geval... in het over de stroom gedeelte hebben wij een uitstekende carnaval gehad. En ook hier, als we in het dorp kwamen... kwam een deken van warmte, ook al lekt hij nou niet, een deken van warmte over ons heen. We hebben ontzettend genoten en ik kan me aansluiten bij Prins Markse woorden. En daar hou ik het bij, ik hou het weer een keer kort. Is het mooi om in Moergestel te wonen. Prins Mark, Prins Erik, wat moet ik nou nog zeggen? Jullie zijn godverdomme zo niet zeer verlappen. Ik heb zulke dagboeken moeten opnoemen al die dagen. En nou gaan ze echt al het gras van mijn voeten wegmaaien. Nee, dat is niet. Namens de dorpslegels ook, hè, we zitten midden in het centrum om het zo maar te zeggen. Ook namens ons, jullie, Moergestelnaren en al diegenen die daar buiten kwamen. Hartstikke bedankt voor dit geweldige carnaval. Want we kunnen wel met drie raads van elven heel stoer rondlopen in het dorp. Maar we hebben al die mensen daaromheen nodig om er een geweldig feest van te maken. En dat hebben jullie met z'n allen gedaan. Dankjewel daarvoor. Thank you.
gezamenlijkheid. Het motto 2011, gekozen vanmiddag door de drie prinsen gezamenlijk, is geworden. Ja. Er zit muziek in. Martin, heel hartelijk bedankt. We hebben jou een mooie envelop met een mooie inhoud. Zo, hé. Kijk eens wat die schittert. Nou, helemaal van goud. En een lekker flesje drank. Dat zal ook helemaal goed komen. Hartstikke bedankt voor jouw creativiteit. En laten we er volgend jaar iets heel moois van maken. Onder het man, er zit muziek in. Ja, de carnaval zit erop. Hoe kijk jij naar de afgelopen dagen terug? Ja, dat gaat bijna aan de roes voorbij. Maar we hebben een geweldige carnaval gehad. Ik kan me niet heugen of niet herinneren dat er dingen niet goed zijn gegaan. Ik heb net al gezegd dat een relatief klein dorp in bepaalde dingen heel groot kan zijn. En dat is onder andere carnaval vieren. En daar ben ik trots op, dankjewel. En dan nog een vraag. Hoe kijk je naar volgend jaar? Kijk je er naar uit of laat je het gewoon, laat je het gewoon over je heen komen? Of hoe zie jij dat? Ik kijk nog niet uit naar volgend jaar. We gaan dit eerst even afsluiten. Op goede manier. Morgen haring happen. En dan gaan we wel verder denken over volgend jaar. Ja, de carnaval aan de andere kant van de stroom. Ja. Hoe is dat deze jaar bevallen? Heel goed, heel goed. Ja, dankjewel. Maar niet alleen over de stroom natuurlijk. We zijn ook diverse keren deze kant op gegaan. En ja, dus zoals ik het net eigenlijk al zeg. Ja, gevoeld de warmte van mijn gestel. En ook al was het koud met deze dagen, ik kreeg het een heel warm gevoel. En ik heb ervan genoten en we zien wel volgend jaar. Ja, je verklapt het eigenlijk al, maar hoe kijk jij naar volgend jaar? Nou, eigenlijk nog helemaal niet. Ik de voorbereidingen, verre pierenbeleg en alles kunnen nou beginnen. Het zabelen, ja, dan maken we ook een muziekzabeltje van misschien, dat weet ik nooit. En de voorbereidingen, laten we eerst eens even nagenieten van deze carnaval en volgend jaar kijken we alweer. Ja, de prins uit toch wel het centrum van Moergestel. Hoe heb jij naar de afgelopen dagen gekeken? Nou, heel fijn dat je. En ik moet zeggen, je hebt het zelf eventjes van heel nabij mee mogen maken. Ja, door op onze mooie optocht die er geweest is. Om daar als kapitein van het schip, zeg maar, de dingen mee te maken. En niet alleen dat, jongen. Ik heb gewoon geweldig genoten van de carnaval in Moergestel. En zeker met al die mensen die buiten Moergestel kwamen. Want nogmaals, ik heb het toen straks gezegd, we waren met drie verenigingen hier in Moergestel. Maar al die mensen die er buitenom zaten, hebben ook heel veel plezier gehad van het carnaval in Moergestel. Ja, er werd net gezegd dat als derde prins, die ik nou ondervraag, dat jij wel zin in hebt in volgend jaar. Klopt dat ook? Ja, weet je, dat is, ik zal heel eerlijk zijn. Ik heb een geweldig carnaval gehad, maar hoe dat het er volgend jaar uitziet, dat weet ik niet. Bij ons is het altijd zo, er wordt een prinsencommissie gekozen. En de prinsencommissie die gaat op een gegeven moment weer kijken of dat eventueel de prins van het huidige jaar het weer zou willen doen. En ik zou te ver vooruit lopen, maar ik zou zeggen van, oh, ik doe het nog een keer. Dus ja, daar staat nog eventjes de vraag. Ik wil eerst deze even lekker over me heen laten komen. Ik zeg nogmaals, geweldig carnaval geweest. Maar ik moet dit eventjes laten rusten.